Een Boeing 737 van Corendon Airlines is dinsdagmiddag rond 1 uur aan de grond gehouden omdat er rook uit een hulpmotor kwam. De passagiers moesten het toestel dat om 1 uur zou vertrekken naar de Turkse badplaats Bodrum verlaten. Er was sprake van fikse rookontwikkeling aan de achterzijde van het toestel. De brandweer van het vliegveld rukte direct met 4 wagens uit. Om 1 uur volgden nog eens 5 wagens van de brandweer. Er lijkt sprake te zijn van een technisch probleem. De passagiers zijn opgevangen in de terminal. Ze zullen later op de dag waarschijnlijk alsnog naar Bodrum vliegen.